Morgen. Goedemorgen. Wat gaan we doen? We gaan fietsen ergens heen. Zie je het wel? Ja, we gaan op avontuur. Ja, maar nu mogen we wel weer rechts fietsen. Dus dat is weer een heel omschakeling. Vind je het wat? Alright, nou gaan we door. Ja, we gaan een kijkje naar Slipperspuit. Oh, dat is heet. Oh wauw, kijk, dan hebben we een met zit. Wat gebeurt er nou? Want ik was nog een boek en jij zat alweer op de grond. Je zit eten en je denkt... Nee, ik ging niet zelf zitten. Ik kwam zo langs en hij zei, ja, kom hier zitten. Ik heb thee voor je. Ik begon al in te schenken. Ik zei, nee, ik hoef echt niet joh. Maar bedankt. Nee, ga er zitten. Dus echt, ik denk al 4 keer toen ik zei, ik ga zitten. En toen zat ik en toen moest je eigenlijk nog wel. Oké. Dat is vriendelijk hier, man. Ja, thee en zouten pinda's. Echt bananen iets. Ik weet het niet. We hebben alles gehad. Super lief. Nice. Ik ben weer op mijn plaats. Kijk wat ik vind. Oh. Volgens mij zieke puppy. Zieke puppy. Ja, zieke puppy. Nu ga ik water geven aan de hond. Het is gelijk een hele kermisattractie. En ook geeft een keer een puppy water. Hè? Het zijn wat trendsetters, hè? Ja. Goeie en slechte dingen. You know, in our country, you do like this, you got a big merit. Nou, tot zover de eerste stop. We gaan nu voor mij op zoek naar de hotspots. Alright. Nu heb je weer vrienden gemaakt hoor. Goed, we gaan dus een trap op. En die is behoorlijk hoog. Dus ik hoop dat ze het aankomen. Doe je echt niet? Ik hoop voor je van niet. Dit is de trap hè? Van de 5. Wat? Nee. Nee. Ik lul op. Nu meen ik. Dit is echt heel mooi. Ik zal die even uitzicht laten zien. En morgen zitten we dus daar op het water. We beginnen daar en dan gaan we helemaal eroverheen.
Het is weer te vrij hoor. Lange dag gehad. Nog even een samenvatting. We waren bijna een fiets kwijt. We waren dus met de boot overgestoken. Met de fiets. Over in de lijn. Ik denk, ik zet... Vervolgens Tante hier. Die zet hem even tegen een paal aan. Ja, ik denk, ik ga jou even helpen met die andere fiets. Want anders moest je met je eentje naar boven tillen. Die fiets die pleurt gewoon half om die paal heen. En die pleurt zo half te water. Die hangt dus aan het stuur. Hangt hij nog aan die paal. Ik zag hem al gaan. En ik dacht, oké, fuck it. Laat maar dan. Laten we gaan. Maar Celine die was net op tijd. Die had hem nog net vast. Dus thanks to Celine. Nu dus weer bergafwaarts gelukkig. Oh, We hebben net even een wijntje gedronken. ja, 4 verschillende soorten. En behoorlijk wat water. En nu terug naar Nuangsue. Nuangsue. En ik ben super verbrand. Ja, met de neus zien. Het is echt te Ik mooi. heb mijn bril nog op. Stoom is eruit gehad. Ben jij ook aan het filmen? Ja. Dit soort dingen gebeuren hier wel vaker. Ja, nu moeten we gewoon eventjes wachten. Oh, Kijk, daar zijn we weer. Goedemorgen. Wat gaan we doen? Ik denk dat we de tour hebben geboekt. Ja, met een bootje in Midden-Oven. En dan naar plekken waar niet iedere toerist komt of zoiets. Geen idee. We hebben een guide mee, dus die kan vertalen voor ons. Dat is onze tourguide van vandaag. Ze is 16 jaar oud. Dus ze doet het heel leuk. Het is de eerste keer dat ze dit doet. Ze is echt super. Hier stomen ze de rest. En dan laten ze hem daar te drogen. Cool. When they cold, Uh-huh. they put into the pot. Oké. Yeah, can you hear? And then, yeah, 1 week. 1 week. Yeah. Wow. And then what? And then it goes And that then? way? Yeah? Yeah. We need to go back. Thank you. The rice of wine. Yes? Ah. Yeah? So it's boiling? And then In the pot, it has 2 layers. One layer is for vapor. One layer is for water. okay. Vapor is Like this? flow into the Uh-huh. there. This Okay. alcohol, rice alcohol. Oh. Yeah. So the rice gets cooked first. Yeah? It smells rice alcohol. Ooh, wow. Yeah. That's pretty Pretty strong. strong, yeah. Yeah, You very can strong. So it's This is very strong, so it makes water too weak. oké. Kijk waar we nu zijn aangekomen. Zo cool. Het is ook zo mooi hier. Een nieuwe vriend weer. $500. 500? Yeah. Wow. That's impressive. Het gaat me door. 500 stuks dus. Oeh, wat een werk. En elke... Ja, wat is het? Torentje noem ik het maar even. Het is een aparte boeddha.
Badderen met de koeien. Laat ik dit heel op jou aan. Oké. Kom maar, thao. This is mad pounder. Oké. Yeah. Thao mi zakan ni. It's mixed with water. Oké. And then you get Yeah. like that. Mixed Ah, with oké. Teacup. Heel nieuw servies, Steve. In 30 minuten. Holy moly. Rồi đó. Có con lùn đấy. Không cả đó nè. Sống này kì. Cái này. Als je je afvraagt hoe dat dan hier zit met die noedels, die worden dus op deze manier gedroogd hier. So what do they do to make the noodles? To make noodles, Yeah? this rice. Oh, the rice is in here. Ah, Sticky okay. rice. Sticky rice. Yeah. Ah, okay. Sticky rice is, Yeah? and Is then noodles. ah, and noodle. That's how you make noodle. Rice together and then they squeeze out. Yeah. Yes. Dit zijn allemaal tomatenplantjes. En er zitten dus, die drijven allemaal op kleine eilandjes. Er zit er niks in te doen, want het zonlicht komt natuurlijk van boven en het water krijgt ze eronder. Dus je hoeft ze alleen maar te plukken dus. Maar we gaan vandaag doen niet zoveel. Een beetje editen, een beetje shoppen. Dave wil zo'n pyjama broek kopen. Hij zegt, nou wil ik er ook een. Die lijkt me zo lekker zitten. Ja. Maar ja, alles is hier esjes, dus Dus we gaan het zien. wordt de challenge van de dag. Ja, en morgen gaan we door naar Mandalay. Dave heeft zijn broek gevonden. Zijn traditional fisherman pants. Zullen we hem straks wel even laten zien. Eerst gaan we het eten. Kijk wat we hebben gevonden. Anouk heeft weer iets gevonden hoor. Voor als je niet weet waar je heen moet. Alles staat erop, jongens. Oké, we komen dus terug in het hotel. En blijkbaar hebben ze dus een of andere show of zo.
mee gaan doen als ze de kans krijgen. Nog een 2 talen later. Ja. Ik ben even te slapen hoor. Ik kruip gewoon bij jou in bed. Ik kan me net niet schelen hier. Wat gebeurde er dan? Ik zou slapen. Kijk hier, ik heb mijn deken al losgehaald. Ik pak mijn kussen zo, ik zet hem rechtop. En ik kruip echt... Ik heb gewoon in heel Thailand en heel Myanmar nog nooit zo'n grote kakkelak gezien. Dat ding was zo, dat is echt niet overdreven. En die is nu ploep, zo achterin gegaan. Ja, hij kruipt net hier ook. Wat een botje. Dan, niet doen. Nou, nee, maar die andere was groter hoor. Kijk, hier zit er ook een. Het valt wel mee hoor. Nou, sorry, maar dat kroop net uit mijn kussen. Wat je allemaal niet doet voor een fucking kakkerlak. Morgen. Heb je een beetje goed geslapen? Oh, ik ben echt een pietleutje, man. Maar ja, ik moet me maar even overheen zetten. Het zal niet de eerste keer zijn, maar die was zo groot. En ik kwam achter mijn kussen vandaan, dus het komt gewoon te dichtbij dan even. Oh, ik ben echt een douche. Goed, wat gaan we vandaag doen? Even achter de computer. En vanavond met de bus. 8 uurtjes naar Mandalay, als het goed is. Very good. De tas ligt op het dak. Ja, die meneer staat me helpen. Die pakt mijn tas uit. Ik al mooi, dan doet hij achterin net zoals Dave hier zijn tas uit. Maar gewoon op het dak. Dus ik hoop echt dat we niet voor een grote kelder gaan, want dan leggen wij het er dus af. Ah ja, kunnen we het bed doen? 4:30. En we zijn er en het is behoorlijk vroeg, dus we gaan weer lekker tukken. Ik zal eens even die mooie nieuwe broek laten zien. Echt? De traditionele Ja. visserspants. Ik kan hier zo meelopen. Het is katoen. Ik heb zelfs geleerd hoe ik hem aan moet trekken. Ja, loop eens even naar voren jij. Even een showtje. Auw. Het is wel katoen, dus het zal wel heel dicht zitten. Goedemorgen. We zijn steeds in Mandalay. We gaan vandaag de lokale bestemmingen bezoeken. We zijn nu bij het Royal Palace. De weg hierheen was wel een beetje creepy. Ja. Ik zag gewoon het leger staat hier met zoveel machinegeweren zo. En dan zeg je wel heel vriendelijk hoi, maar echt gewoon pokerface. We mochten dus ook nergens filmen of fotograferen. We mogen alleen hier Hier binnen. binnen de hekken, alsof we zo koeien zijn. Mogen we filmen en fotograferen. Dit is het oude paleis toen er nog een koning en koningin was. En Dave vertelde... Waar is Dave eigenlijk? Dave vertelde dat het originele, want het is zeg maar een namaakstof van het paleis. Het originele was plat gebombardeerd in de Tweede Wereldoorlog. Maar het is wel veel minder mooi. Het is wel minder mooi, toch? Je ziet dat het is nagemaakt. Het is nagemaakt. Ja, kijk maar naar die paal. Ja, het is gewoon geschilderd nu. Daar zetten we thuis een raampje open. Hier zetten ze gewoon een muur open. Hoppakee. Hallo. I'm Hi, how are you? Hallo. Good. How are you? I'm fine, thank you. Oké. Hi. Hello. Hallo. Jeetje jongens, kijk Nee, dan. die kan je gelijk. Zullen we het niet doen? Oh, wauw. Dit is echt zo mooi. Dus mensen zeggen dat het niet waard is. Ja, het paleis zelf misschien niet zo. Maar de view, jongens. Oh. Wat is de volgende? Een echt deel van dit paleis. Oké. Apenklooster. En die hebben ze verplaatst, toch? Ja, voordat alles gebombardeerd werd hier.
is het klooster, toch? Het was eerst heel oud. Maar toen is hij afgefikt, toch? Ja. En toen hebben ze hem opnieuw gebouwd. Met behulp van gevangenen of zo. You like it? Yes. You want to have it? Yeah? You can have it if you want. Here. Ah, wat ben je een liefheid. Ja, ik heb er toch nog een extra mee. Zeg maar. No, have it. It's okay. Take it. You can have it. Is dat beautiful? Dat ze het mooi vinden. Dit is Lopka en Mark, als je kijkt. Van je Hawaii party, die ding, weet je nog? Dat je me op me had gegeven die, met het afscheidsfeestje. Ze zitten nu ergens bij een meisje in Myanmar. In Mandalay. Je gaat er nu waarschijnlijk een maat mee opzetten. Ja, dat meisje zegt de shit van de klas, jongen. Nee. Ah, wel leuk. We zijn aangekomen bij de volgende bestemming. Kim, dit ga jij heel leuk vinden. Ze hebben hier het grootste boek van de wereld. Niet letterlijk een boek, want ze hebben alle bladzijden los in het losse pagoda's gestopt. Ja, zie je die witte dingen daar? Oké. In elke zit één bladzijde. Dit is dus één bladzijde. En dit is dan, hoe noem je dat? Een maquette ervan. Puppies! Puppies! Heb ik het goed als ik zeg dat al deze kaarsen nu worden gebrand? Omdat deze tijdens een paar dagen zou Boeddha uit de hemel zijn gekomen. Uit de hemel komt hij weer terug op aarde. En daarom branden ze alle kaarsen. Er zijn ontzettend veel festivalen, muziek, kraampjes en alles hier ook. Vind je het mooi? Het is ontzettend mooi. Het uitzicht. Echt Het is een mooie afsluiting, hè? Huh? Mooie afsluiting van de dag. Mooi, ja. Once in a lifetime experience, hoor dit.